Oh, ik zeg. Mooie discojachtjes. Die is heel probeerd. Als even een plan zo die heen krijgen misschien. Hey. En wie had ik nog heel triest nice, hè? Want dat had ik nog net niet verteld. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Va Joet op de planning. Joet komt in de theatertuin Friesikanen met Gurbe Douwstra, Pieter Wilkens en Marcel Smit. Het is wat triest waar, check. Gelukkig gaan we de tent nog staan en zitten de meesten droeg. Het is net koud, gelukkig. Maar ja, mooier waar weer beter is. Nou ja, het is net ons, dus daar neem ik je vanmiddag zeker mee in. Maar maak je me eens even zien wat we hier hebben. Een nieuwe tafel. Nieuwe gordijn. Check. Super blij mij. Nieuwe gordijn. En een nieuwe lamp. Dankjewel, Jel. Jel had alles van me ophangen en maken. Oh, en wie heb ik nog nieuwe gordijn in de keuken. Nieuwe rolgordijn. Check, check. Super blij mij. Maar nu kregen we de vraag van uw jeugd of even boven komen. Want ik hou mijn hart vast hoe het eruit ziet. Maar we zullen eens even zien. We gaan naar boven, naar Ildo en Zaken, want nou, de hier iets voor u voorbereid. We komen eraan. Let's go. Oh, ik zeg. Mooie discojachtjes. Wat is het je disco? Wauw. Ga je hier een feestje? Muziek hoor en discojacht. Wat ver. Oh, wauw. Mami, men denkt dat dit het is, toch? Ja, dat denk dat dit het is, ja. Zo, let op. Oh, dat verspringt er. Hier je meer feestje, nou. Ja. Wat leuk. Ik denk dat het vallen. Ah, schat. En no peers. No peers. En no blauw. Green, oranje. Oh jeetje. Oh, dit vind ik heel eng. Oh, tik erop, tik erop, tik erop, tik erop. Oh, applausje voor jezelf. Oh. Een boekje lezen met mijn grote buik had? Men krijgt net een grote buik gelukkig. Of wie die verwachting dan of zo? Wat weet ik net? Hier een boek van 0 tot in Oh, hier met toen baby in de buik. Oh. Is het hier in Sjoen, Hilda? Meisje. Allemachtig, wat hier met mijn dikke buik. Je hebt met 12 weekjes, 16, 20, Maar 24, 28, 32, ja, dikke snot. 36. 36, 40? 40, doe ik het. Oh, toen wie zaken. oh, toen is nog schattig. Nee, zei En ben je hier met de dikste buik dan? Ja. Ja, vies? Welke vind je zaken? Die. Ik kijk. Nee, die ik wil. Als je, hoe verder het met me in de zwangerschap kwam, hoe dikker ik werd. Dus eigenlijk ben ik 40 wie ik op het allergrauwst. Ah, als je zo'n piekje wie jaren dan nog. En dus lekker foto maar hij ziet ze. Ja? Ja. Heel 4. Timo en Renzo, Paker Hein. Vet schattig. Ah, tante Afina en tante Ilse. Nee, dat. Beppe Tino's. Ah, die kist was net eens met zo'n goed ding. Dus de mem van Beppe Chits, Paker Zaken. Ah, toen wist je echt nog super cute die zaken. Lach je. Zie, dit is macho. Ja, macho, hè. Den Haag. Nee. Toch? Scheveningen. Scheveningen, ja. Is dat op nylon? Macho Oh, shit dan. Te Macho schattig. hè? Macho die is Ja, weer, macho is er niet meer, hè? Nee. Nee. Oh, zaken. Zie maar, Jara. Wacht even. Zit die knuffel? Ja, die knuffel had zaken nog steeds, hè? Meneer Rex. Ja, en een reserve hier is nog. Ja. Een zaak zien babyknuffel, hè? Hij is nog steeds. Ah, wat schattig. En nog één. Nog één. Oh, met Chibbe. Nee, nog één. Nog hier? Ja. Ik dacht, ik sla hem tegen bladzijde 0, maar die band had het altijd voort in de gaten. Ach ja. Oh, ik meneer Rex bedoelt. Ja, dat klopt. Meneer Rex. Ja, zo heet het hoor. Ja. Hier winnen we gabbertjes, hè. Hier we dwarpsfeest, winnen we verkleid. En hier winnen we cowboys. Op dezelfde Al je dag. verkleidfeestjes. Ja, op dezelfde dag En weer. dan weer ik. Nee, dat is zaken. Dus hoe wist je nou net? Want toen was zaak al 4 toen ze geboren werden. Dus dat zit net in de... Dat kan het. Op een bosje. Hij ziet ze. Ah. Met kids dan weer net. Winnen naar de PC. En nog één.
Jara. En Macho. Webke. Beppe Klaasje. En mem op het boord. Maar hij het in het wetter. Zag zijn eerste pasfoto. Vet schattig. Wie dat dan? Liek het er nou een beetje op, want er is nice zaken. Ja, sprekend. Ja. Nee. Ja, een beetje meer hier, maar dat is het. Nee, je met mijn disco, wie doe je even een bakje koffie? Via het net te abonneren en te liken. Wie neem je net mee? Wol mij toch? Nee, Frisikana toch? Frisicana. Ja, met Pieter Wilkes van Midden, het feestje. Dat heet Frisikana. Dat zie je gewoon achter. Ja. Wie paard en beppen. Ja. Dat. Ja, wie Paak en Beppe. Wie neem je vanmiddag mij? Nee, Paak en Beppe. Hoi. Nou, wij zullen eens even een slagje naar de theatertuin. Beestje hebben we niet aan. Zien dat de tent nog stiert. En nou, laat ik je maar even zien hoe we het nou weer indeeld hebben. Zaken druk. Ja, de rijlen is nog. We heel hoor waren jongens, maar nou, het is nou droeg. En het liep het van de middag echt droeg te wijzen dat het begint. Dus dat zou wel mooi wezen. Maar we zullen eens even zien hoe het erheen lijkt. Nou, zullen we eens even zien. We hebben hier, nou, wat voorheen de cateringtent, we hebben hier nou de entree-tent van maken. Dan kun je meestal hier een kaartje kopen. We hebben de bar nou hier in de tent, zit iedereen droeg. We hebben hier steentafels. Die bankjes komen nog boeten staan, dat het mooi waar is, dan kun je meestal direct zitten. Hier hebben we wat tafels met meestal jongens zitten kennen. Stoeltjes. Nou, die bankjes komen daar nog weer wat boeten. En maar je moet eens zien hoe schattig het dit is. Hier hebben we echt een hele mooie, ja, hele cirkel. Met meestal echt zitten kennen. En dan kunnen de artiesten hier bovenop. De lampen hebben we erop hangen. Zo, een dik feest. En we hadden het snackhok, hebben we daar nog wel. Dus meestal kunnen dan wel hun eten helpen. En dan hoop je dat het droog blijft. En anders kan iedereen dus zo goed als droog zitten en staan. Dus dat valt ik wel weer daar. Het is net koud gelukkig. Ja, Diesel is eerst. Oh, Diesel. Wat doet die in Diesel? Ben je zo volle droge plakjes? Die is helemaal weird. Als even een plan zo die heen krijgen misschien. Hey. Oh, schande. Hey liefie. Ja, hij is klets. Gaat vast onder een drup of zo staan ergens. Ja. Nou, tent stiert nog. Lichtjes door het al je nog. Ik jij de geitjes al. Wie komen er aan, geiten? Zie jij mijn stem, dan begin ze te merken. Ja, dan weet ze van tegen oh, die kennen we, die houdt dus altijd eten. Oh jee, jongens. Ja, de geiten hebben we west. Die ben heel tot uitbrengen. Je moet even één kamke blauwe boekenmandjes. Net eruit. Als je dan ook eens hier alles door de kop. Dus je moet even rond oprijden. Goed zo zeggen. Hey, Vicky dan. Die is koud. Wat zei dat? Ja, ik had vanaf van de week dat er deed, dus ja. Is het meer te hem, zo'n denk je? Ja, maar het weet net de bedoeling dat ik vernam dat er deed, maar ik stierde persoonlijk zin al aan. En toen wist ze, mensen persoonlijk ontskakteerd, hé. Eigenlijk skakkelen, hè? Toen ik dat terug. Nou, dat weet ik niet, dat zou best kennen. Ik zit maar het verkeer erop. Dat is mijn gasprietje, man. Dan kist er wel een beetje van hem. Doe maar net. Dan gaan we weer janken rijden. Hij kan ze volle vooruit van. Janken, met het janken. Ja, maar een geitje hier. Hoppa, tegen de weer zit er stroom op. Nou, we halen ze weer kleren, een beetje oprijden hier. Jongen. En maar je moet even naar je mooie hintjes zien. Hoe groot dat hij al wordt. Hey, skattenbekjes. Is net prachtig. Tja, die is heel groot, dat is wel lang. Er zit nog wat verschil in grote. En wie had ik nog heel triest nice, hè? Dat had ik nog net in verteld. Ja, heel triest nice, want we hier een jonge knietjes, maar wat is er mij gebeurd? Oef. Ik ben al hier overleden, jongens, dus dat viel wel heel schande. En hoe en wat? Zees maar. Eerst ging in, toen... Ja, ik ben al je deer. Eerst ging in, toen 2, toen 3 en toen in ze al hier. Dus Nee, toen weer er nog eentje een beetje. ja, eentje bleun, hoe heb je toch nou misschien? Maar de horen dijs. Dan Ja. maak je die metjes als een shoot. Doe je die ook al? Ja, schande. Het is net hoor, ik vind het wel heel sneu. Maar we gaan nou aan eerst op vakantie. Dus we zijn misschien na de vakantie dan een keer de raam erbij. Maar wel heel sneu. Dus hoe het gebeurt is of te warm waar het wie wel heel heet. Of dat de mem zei van nou, ik had er geen zin meer in. Maar ja, het zei de natuur eigenlijk. Dus ja, nou ben je voort. Misschien hoor ik er weg, hè? Ja, Ja, kan gebeuren, hè? dat is zaak. Ja, daarom hier met lezen dan, hè? Ons kind dat net. Ik kan hem net maar gaan klompen. Dan had men weer te zakken. Nou jongens, wij gaan nog even wat eten. Dan gaat Ildo aan in naar bed. Oh, valt dat. Ik denk, die gaat erop. Nee, ik wil niet naar bed. Voelt dat, hè? En dan vanmiddag gaan we naar Frisikana. En dan let ik je wel even wat per shotsjes zien. Dus ja, het begint wat eraan, jongens. Je moet zien dat we thuis komen.
Kom je mee? Oh, we waren wit. Tillen? Nee, ik kan weer in. Dan staan we in de Bennewijn, oké? In de nieuwe buggy. Ga eens wat in het hier. Zo, hier in het hier. Kom maar achter de zaak, hoor. Nou, hoeft het net. Dit is wat tang om te slippen. Nee, ik ga niet naar tillen. Ik word er gewoon haaien aan. Kroepie, oh, dat ken wel. Kroepie ken dat niet. Ah. Ik sta in de buggy. Met de buggy maar, jongens. Zullen we dat doen? Zit daar? Ja, dat is shit. Gauw heen, hoor. Dat eraan wie, man. Maar we net gaan. Het houdt wat in, hè. Het houdt. Op de hoes. Nou, Ilde uit de bed. We gaan wat eten horen. Jelke zijn nog wat klusjes in de hoes aan. En ik zeg de man, Pieter Wilkens en Gurbe Douwstra en Marcel Smit al met het bus komen hoeken komen. Dus ik zal op naar de theatertuin. Ze hebben hun spul even klaarzetten. En dan, nou, zo komen de meesten staan er gewoon wel binnen. Dus ik ga er van volle zin in. Het is droeg, jongens. Het is droeg. Yes! Ze rijden stiekem goed touwtje. Dat dwaar ik mooi, hè? Dus ze zijn al druk aan mij opbouwen. We zien letten. Mag net best roepen. Ik ga hier al een paar keer heel lijn. Ben ik zo handig, hè? Dus, ja. Nou, en het is nog steeds droog, jongens. Tja. Druk want van bereiden. I just can't make it one day without you, unless I pretend that the opposite's true. Die komt wel kleden, die had wel goed. Rivers flow backwards, Privéconcertjes, hè? valleys are high. Nou, het rent al aardig vol, jongens. Er valt dus helemaal niks aan. Dus dat is wel mooi. Er staan wat meisken, er zitten wat meisken. Krijg wat. Ik vind het mooi terug. Best gedaan. Goedemiddag allemaal. Namens de Stichting Theatertuin Beroepste Woord maak ik je al je tegen welkom hier bij ons in de theatertuin. Je mag natuurlijk de hele week al toch wat van waarschuwen nog snel worden, maar hebben we hier net een prachtig mooi smoekplakje zo. Dat dacht ik. Bijzonder welkom natuurlijk om deze twee man hier achter me, Frisikana. We hadden er heel wat zin in, we hopen van jij ook. Ik wens je hem een hele noffelijke medie en graag een heel groot applaus voor Frisikana. Keep on the sunny side, always on the sunny side. Keep on the sunny side of life. It will help us every day, it will brighten all the way. If we keep on the sunny side of life. There's a dark and a troubled side of life. There's a bright and a sunny side too. But I'm alright now, now that I'm over you. And the sky is green, and the grass it's blue. And I don't love you, and the grass it's blue. Good night. Vind je het leuk? Pretty Alice, every like it Alice. Alice, Wat mooi muziek, hè? Maar ze hebben volle gitaar. Heel volle gitaar. Don't you know that I'm still? And I've been from Tucson to Calgary, from Tehachapi to Tonopah, driven every kind of rig that's ever been made. Liedgitaar, hè? Driven the Hele back liedse from gitaar. get way. Hey, mama, rock me. Rock me, mama, like a wind and a rain. Rock me, mama, like South on a train. Hey, mama, rock me. En we gaan correct even skoft. Nou, en maak je maar eens even zien. Het is droeg waar. We gaan wel wat buikjes hond tussen, maar iedereen zit gelukkig droeg. En iedereen is nou even lekker aan het eten, even wat aan het drinken. En nou, daarachter gaan wat meisjes een blokje door de tuin. Dat kan natuurlijk, hè. Dus ja, het rent al je zo mooi als wat. Dus ik ben heel tevreden en ik ben echt ongeniet. Dus dat is echt wel mooi. We gaan zo terug bij deel 2 van Frisikana. Take 'em home. Bite yourself, you beat. Take 'em home. Ze hebben even de view van de zangersje. I should also see the open in the
My father, this train gonna carry my mother this train. Let's go! This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory, this train. En nog hier, net. Nog hier. Nou, echt Amerikaan wie nog voortgaan en die geen kracht lang wachten. Dat jammer op We Want More, We Want More. Die had wel die in de rotten zijn net We Want More, dus die spelen nog gewoon trouw, want dat wil dat voorkomen. Zij toch nog hier. Ik had wel zo, die hoorde heen en vleen. Maar voor mij werd het vakken van de westen. Nog hier dan? I love this making music with my friends. Oh, lekker. The way to get on the road again. Maar met me snijden? On the road again. Ik sleep nou wat een better. Terug hondje minnen. Terug hondje minnen. Jo minnen goed. Ja, ik sleep nou wat een better. Terug hondje minnen. En ook ik weet dat je op lak gaat waren. Nou jongens, het zit er op Friesikana. Wat wie het een geweldige middag. Ik ga me echt heel best te maken. Dit weer eens het laatste activiteit hier in de theatertuin. We beginnen aan lekker met vakantie. Maar ja, dit is toch wel een hele mooie afsluiter. Machtig mooie middag hoor. Dus ja jongens, ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Hey, want een night shit vlog hè. Hey hoi!